Hey! Ja! Vrij! Ja! Joe! Goed zo, jongen. Oh, goed zo, rustig. Netjes keer. Oh, hé. Goed zo, jongen. Oh, dat is knap. Goed zo, rustig, jongen. Oh, ja. Netjes, jongen. Goed zo, hè. Oh, zo, jongen. Zo, netjes. Goed zo, keer. Oh, ja, jongen. Hey. Hey. Netjes, jongen. Goed zo. Yes. Hey. Goed zo, jongen. Haha. Hey. Netjes, hè? Ja. Zo. Ja. Ja. Oh ja. Oh, leuke vent. Ja. Oh ja. Goed zo. Juist.